Zondag 10 april, Formule 1, terug in Australië, terug in Melbourne. Charles Leclerc is in beeld, Max Verstappen links. We zijn in Down Under, maar wie komt er bovendrijven hier in Melbourne? We zijn weg en wie is er goed weg? Charles Leclerc is goed weg. En datzelfde geldt ook voor Checo Perez aan de buitenkant bij Verstappen. Leclerc, gewoon simpel die eerste bocht in de achter is het duwen en trekken. En is het dan toch Perez die een klein beetje terugvalt? Ja, weet je, het is gewoon de spanning, de sfeer. Het is gewoon, weet je, ik ben niet zozeer een persoonsfan of een teamfan, maar gewoon, ik vind de Formule 1 gewoon leuk. Dat is het gewoon. Ja, ik kan dat ook niet uitleggen. Gewoon als je wat mist, dan baal je gewoon. Ja, dat is echt waar. Ik kan het, ja. Ja, maar het is niet door alleen Max gekomen nu de laatste tijd? Nee, zeker niet. Eigenlijk vanuit mijn jeugd al, zeg maar, dat ik mijn vader voor de tv zat, dat we Formule 1 keken. En of ik er dan echt mee bezig was, wil ik niet zeggen, maar ik vond het wel interessant om te kijken. En ja, toen kreeg ik een relatie met iemand, toen is het eigenlijk een beetje verwaterd, hij vond er niks aan. En nou, toen ging dat over en daarna dacht ik, ja, weet je, ik vind dit zo leuk, ik ga dat nooit meer loslaten. Ik wil hier gewoon induiken en gewoon, dit is gewoon mijn ding. En dat ga ik voor niemand laten. En als iemand het niet oké vindt, nou ja, zoek het dan maar uit. Zo. Dus ja, en mijn man heeft mij geselecteerd op het feit dat ik Formule 1 gek ben. Nou ja, nu zijn we 12,5 jaar getrouwd en 14 jaar verder. Ja. Dus een goede set. Ja. Ja. Dus allebei echt helemaal in de Formule 1. Ja. Dat is mijn flesje met nou ja, de steentjesverzameling. Die komt van Sepang, van het circuit, van Maleisië. Het boek van Kimi met de handtekening natuurlijk. Dit is zijn wereldkampioenschapsauto. En de foto. En de foto, ja. En deze auto, dit was de auto van Max toen hij zijn eerste race won in Spanje. Ja, daarboven staat ook nog van alles. Zijn er veel vrouwen die van de Formule 1 houden? Ik denk dat dat de laatste jaren sinds Max rijdt wel wat meer is geworden. Maar ik ken er wel een aantal inderdaad die Formule 1 fan zijn, zeg maar. Ik vind het superleuk dat Max het goed doet. En ja, dat hij wereldkampioen is geworden, is natuurlijk fantastisch. Dat je daar dan ook nog bij bent geweest, is helemaal euforisch. Maar ja, het was... Ja, dat is gewoon... Ja, dat was geweldig. Die zegt, ja, ik ruik wat rare dingen. Hoe dan? Uiteindelijk moet je wel zelf ook je auto zien te redden in dat geval. Want zij weten waar het fit is. Je ziet hem aan de buitenkant, maar dan weet je aan de binnenkant van dat bodywork behoorlijk aan het fit is. Ja, daar baal ik dan van. En dan denk ik, oké, nou de race is nog niet afgelopen, dus kijk gewoon verder. Ja, weet je, er zijn nog meer coureurs. Als je Formule 1 bent, dan ga je gewoon geen tv uitzetten. Dit is onze Wall of Fame. Dus ja, dit is wel iets waar we best wel een beetje trots op zijn. Ik moet zeggen dat mijn man daar fanatieker in is dan ik. Oh ja? Ja, ik ben niet zo handtekeningen jagen, zeg maar. Mijn kinderen die zijn inmiddels ook een beetje besmet geraakt daarmee. Die zien mijn man dan lopen en die denken dan van, oh, maar dat kan ik ook. Dus ja, die is wel vrij fanatiek daarin. Welke vind je nou het meest speciale? Ja, ik moet toch wel eerlijk bekennen dat ik deze wel heel speciaal vind. Omdat wij hierbij waren. Wij waren in Melbourne in 2010. Ja, want dat was ook jullie huwelijksreis, toch? Ja, klopt. Ja. We hebben onze huwelijksreis gecombineerd met de race. Nou, eigenlijk hebben we de race gecombineerd met onze huwelijksreis, laat ik het zo zeggen. Ja, nee, we zijn in 2009 getrouwd en in 2010 hebben we dus die huwelijksreis gemaakt. Maar wel bewust gekozen voor ja, een plek waar we nog heen wilden. En dat we dat ook konden combineren inderdaad met een race, zeker. Ja. Dus Australië en Maleisië 2010 was van ons, ja. Wel mooi dat je dan samen dezelfde hobby hebt, hè? Want anders Ja, wordt het niks. Anders wordt het lastig. Ja. Nou, lieverd, blijf jij in het hotel, ga ik lekker naar de Formule 1.